Bij de McDonald's op Jouwer is het opstapplak. Onder het motto "Zij zit in een goede bus, maar wij haast net meer", spreekt Berber deputaire Kramer aan. Het is zo dat het OV misschien net overal zo belangrijk en zo is. Nee. Daarom is het goed dat je hem aanjouwt van wat het probleem zit. Ja, het is natuurlijk net alleen nog de studenten. Dan ben ik de bejaarden die naar het ziekenhuis moeten. Ben vrienden die elkaar opzieken. Familie die het naar je moet. Ja. Maar geen auto beschikbaar heeft. Nee, dat is Het is gewoon heel belangrijk dat we goede meer vervoer hebben. Ik zie nou dat het een SP-actie is, maar desondanks vind ik het goed dat mensen, en ik ben namens scholieren, haar niet eerder als het gaat om de toekomst van het openbaar vervoer in Friesland. Ja, want het is net niks wat ze zeggen. Hè? Smarige bussen, te let, net op tijd. Dat is hetzelfde trouwens. Nou ja, als je zelf ook wel eens gebruik maakt van het OV, misschien ik wel als student en scholier, kom je altijd wel eens een keer zaken zien in het OV die het wat minder volgen inderdaad. Maar wij kennen er alleen nog maar wat ontwaan. Als mensen daar u op attenderen. Wij hebben er internet, telefoonnummers voor om daarop te attenderen. En het is goed dat mensen daarop attenderen, zodat wij de verkeersbedrijven direct op onspreken kennen. Want dat kan natuurlijk ook net. Als de bus van de provincie komt, is het tijd om in te stappen. De hele delegage gaat op werkbezoek naar Brussel. Er zijn dan nog net orenleerling. Op het Alderleerts komen er nog 2, maar de auto, want ja, maar de bus rijdt er net op. Ik ben als student, ik moet naar Squallen. En ik heb vrienden die naar Squallen moeten. Ik ga vaak naar vrienden toe en dan gebruik ik altijd het meer vervoer. En dat gaat soms net goed. Ik heb wel eens een uur op een bushalte staan dat er gewoon geen bussen komen. Berber vierde de actie te jaren met de SP Zuidwest-Friesland. Maar aanrin wie het met de auto het waarom naar Squallen. Want ja, maar de bus zou ze net op tijd komen van wiskunde.